Anne-Christine Liebrand ontdekte vorig jaar op het Wereldtheaterfestival in Edinburgh de voorstelling Limbo en was diep onder de indruk van de enorme variatie in deze show. Een variatie van muziek, dans en werkelijk spectaculaire circusacts. Met voorstellingen uit de genres theater, muziektheater, show, circus en wereldmuziek kan het publiek kiezen uit een breed palet aan genres. Zo zal Elle ten Damme een muzikale ode ten gehore brengen aan de chansonniers en entertainers van de vorige eeuw. Ook kunt u mee op een denkbeeldige reis naar Zuid-Afrika met de African Mamas in het theaterconcert over de muziek en het leven van Miriam Makeba. In het theater zien we steeds meer theatercolleges in het aanbod verschijnen. Op theatrale wijze nemen onder andere Maarten van Rossum, Arjen Erkel en Richard van Hooijdonk u mee in hun verhalen. Maaike Martens gaat op een verrassende manier een muzikale quiz presenteren. Ook kijken we nieuwsgierig uit naar een ouderwetse variétévoorstelling Showponies met Alex Klaassen en Freek Bartels. Vanuit een tip van collega theaterprogrammeur in Weert is In bed met Dietrich en Piaf opgenomen in het programma. Indrukwekkend gespeelde karakters met prachtige muziek van deze twee grande dames. Het spectaculaire totaaltheater van Stomp komt in oktober 2 avonden terug naar de Maaspoort. De spelers van dit internationale gezelschap creëren de meest opzwepende ritmes met alles wat ook maar enigszins wil klinken. Vuilnisbakken, bezemstelen en zelfs zippo's. De onstuitbare energie van de makers is een garantie voor een onvergetelijke avond uit en wordt voor velen het hoogtepunt van dit seizoen. Mis het niet.